misschien gaan gezellig hier in de school bij. Hoi, ik ben Bart. En ik ben Bibi. De dingetjes op een rij. De gigagroenten staan te trappelen. De vibabruitjes zijn zo blij. Welkom op de Bibaboe, op de Bibaboerderij. Welkom op de Bibaboe. Boerderij. En vandaag ga ik Bibi helpen. Zo, Biba, oppassen. Wat zei ik nou? Niet te dicht bij de trekker komen. Bibi! Ik kom je helpen in de groententuin. Oh, dat is heel aardig van je, maar dat is niet nodig. Trouwens, ik ga naar de akker. Bibi gaat de akker ploegen. Mm-hmm. Nou, dan mogen wij toch helpen ploegen? Heb ik al gevraagd. Nou, dat is heel lief van jullie, maar dat is niet nodig. Want ik heb deze grote jongen al. We mogen toch wel helpen? Nee. Nog even geduld hebben, Pipa. Als jullie later groot zijn, dan mogen jullie zelf de akker ploegen. Groot zijn? Maar dat duurt nog heel lang. Ja, maar je bent groot voordat je het weet, Pipa. Kika, kan jij hier even op de kleintjes passen? Ja, chérie. Met allebei de mooie ogen van me. Nou, tot straks. Nou ja, zeg. Stom dat we niet mogen helpen. Alleen later als we groot zijn. Stil nou, mon petit pony. Ik zie geen enkel probleem. Jullie kunnen toch gewoon spelen dat jullie boer en boerin zijn? Dan kun je helpen zoveel je wilt. Helpen wat we willen? Ja, dat doen we. Hallo, ik ben boer Biba. Leuk je te ontmoeten, boerin Pipa. Allee, voilà. En nu aan de slag, want het is altijd heel druk op de Biba-boerderij. Au revoir. Ja, boer Biba. Wat zullen we vandaag eens gaan doen? We gaan de akker ploegen. Oh, maar dat mocht niet. Ja, maar dat spelen we alleen. Oh. Alsjeblieft. Nou. We spelen boer en boerinnetje. Dan kunnen we werken waar we willen. Leuk, hè? Hey, hallo, daar zijn we weer. Biba Banaan en Biba Pig. Met tellen, rijmen en kleuren. En misschien nog wel veel meer. Doe mee! Dag, hallo, meneer Biba Pig. Sorry, ik heb geen tijd voor u. Druk. Want, ik ga zo de groentetuin eens aanharken. Oh, zo? Met blote handen? Niet. Wat heb ik daarvoor nodig dan? Ja, de groentetuin aanharken. Wat denkt u zelf? Dit of dit? Ah? Oh, dan maakt u het me moeilijk. Maar mag ik ze niet alle drie meenemen? Nee, u moet kiezen. Ik geef het op. Wacht, ik help u wel. U kiest nummer 3. Dat is een hark. En met een hark kun je... Pezen me. Harken. Ja. Sorry hoor. Weet u wat? Misschien is het helemaal niet zo'n goed idee dat ik ga harken. Dag, hallo en tot ziens. Mevrouw Biba Banaan. Wat moet je hiermee? Ja. Dat denk ik ook. 1, 2... Ik ben de boerin en Biba is de boer. En we spelen dat de speelweide de akker is. Kijk de boer! De motor is afgeslagen. Kikken, ga eens weg. We zijn aan het ploegen. Oh, wat leuk! Mag ik meedoen? Nee, dat kan niet. Want we spelen boer en boerinnetje. Oh, maar dan ben ik wel de boerin. Ja, dat ben ik al. Dan ben ik de boer. Nee, dat ben ik al. Oh, dan ben ik... Dan kan ik helemaal niet meespelen. Dat is stom. Ja, misschien wel een beetje. Heel erg stom. Oké, heel stom. Nou, dan moeten we iets anders spelen, hè? Nee, ik wil boer en boerinnetje spelen. Ja. Oh, wacht eens. Die wonen op een boerderij.
Mm-hmm. En op een boerderij heb je ook dieren, toch? Huh. Ja, dat is een goed idee. Kieke, wat voor dier wil je zijn? Oh, dan wil ik wel, stier spelen. Huh? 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 Dat kan niet. Dat is een jongetje. En jij bent geen jongetje. Huh? Maar dat spelen we alleen. Oh ja. Als je speelt, kun je alles zijn. Mm-hmm. Dus Kieke, jij bent een... stier! Pas op! Ik heb hele scherpe horens. Wat moet dat hier? Wat is er nu weer, Pipa? Ik mocht toch meespelen? Ik was toch de stier? Ja. Wacht nou even. Ik speel. Ik speel voor strenge boerin. Oh, zo. Ja. En stieren, die moeten niet op de akker zijn. Die moet naar de stal. Ja, ja, ja. Oh, ja. Hup, hup. Lopen. Zullen wij ook boer en boerinnetje spelen? Ja! Tita Tomaat, wat een leuk idee! Meen je dat? Ja, dan speel jij voor boer en boerinnetje en dan speel ik voor Biba Boon. Hé, wat flauw zeg. Ik vind het best een leuk idee. Oh, wel, wil jij voor Biba Boon spelen? Met spelen kan alles, Biba Boontje. Je kunt spelen dat je groente bent, of een dier, of je groot bent, of juist klein. Een jongen, of een meisje. Wie bij Wortel, maar in het echt zijn meisjesdieren kleiner dan jongetjesdieren, toch? Heel goed van je, Tita Tomaatje. Mannetjesdieren zijn meestal groter dan vrouwtjesdieren. Ja, en weet je hoe dat komt? Nou? Nou, omdat... Omdat... Ik weet het eigenlijk ook niet. Maar ik weet wel hoe je een haan kunt laten tokken. Hi, een haan zegt kukeleku. Totdat hij tegen het kippenhok aanloopt. Tok, oei. Hé, hey, filmpje. Enfin, ik denk dat het tijd is voor een filmpje. Ja, dat zei ik toch. Vergeet je weer. Opschieten hoor, het begint al. Nou, zit ik weer achteraan. Net goed. Oh, die hebben echte trekkers. Mini-trekkers bedoel je? Volgens mij spelen ze boer en boerinnetje. Kijk maar. Wat gaan ze met die bloemetjes doen? Ja, de beesten voeren. Net zoals echte boeren. Die hebben honger. Honger als een geit. De hele bak is leeg. Dag, lieve kindjes. Blijf voorzichtig. Ja. Zulke kleine tractortjes. Mini-trekkers. Biba en ik zijn boer en boerin. En Kieke is de stier. Die moet de stal in. Kom nou, stier. Ja, je moet trekken, Biba. Ja, wat denk je dat ik doe? Kieke, stop eens met trekken. Ja, maar ik kan er niets aan doen. Ik ben een wilde stier. En ik ben heel, heel, heel wild. Ja, de stier breekt los. Ja, nou vind ik het niet leuk meer, hoor, Kieke. Ik kan er niets aan doen. Ik ben een wilde stier. Mes chérie, wat een kabaal. Ik dacht dat jullie lief aan het spelen waren. Kieke, geef terug die sjaal.
Ik ben een wilde stier. Kik is een wilde stier. Ja, en wij moeten de stier vangen. Huh? Nee! Huh? Oh, daar. Die rode lap. Dat is geen rode lap, dat is een sjaal. Wacht eens even. Ik snap wat Biba bedoelt. Stieren komen op rode lappen af. Olé! Kom maar. Oké, dan. Oeh, een rode lap. Ja! Olé! Ja, nog een keer. Kom dan. Olé! Olé! Ja! Zo, de stier zit in de stal. Dat heeft boerin Pipa goed gedaan. Ik heb niets te doen. Mijn vriendjes zijn niet thuis, ik verveel me. Waar moet ik nou naartoe? Dan denk ik bij mezelf niet zo zeuren. Het is het eind van de wereld niet. Er kan van alles gebeuren met een beetje fantasie. Ben ik een brandweerman, een piloot? Help ik een jongvrouw uit de nood? Reis ik vliegens vlug naar de maan? Eet in de jungle een banaan. Ik ben een heel coole piraat die alle anderen verslaat. In het circus tem ik een leeuw. Ik ben de voetballer van de eeuw. La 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 la. Pas je goed op die enge stier daar, boer Biba. Kik is geen stier en ik ben geen boer. Nee. Ik ben de grootmoeder. Pardon? Jij? De grootmoeder? En ik ben de grote boze wolf. Weer zo'n eng dier. En weet je wat we spelen, Kika? Nou, een moment. Even denken. Als jij grootmoeder bent en jij bent de wolf... Weet je het al? Weet je het al? Weet je het al? Weet je het al? Maar dan mist er nog iemand. Zo alleen, zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen. Roodkapje? Ja, helemaal goed. Nou, Kieke, nu moet jij eerst grootmoeder opeten, ja? Ja. Maar ik lust helemaal geen grootmoeders. Maar dat is het sprookje. Ja, maar ik lust wel een lekker kika-kippetje. Ga je bakken? Ja. Of je nu boerin bent, stier of roodkapje, spelen is altijd leuk. Bibine, gaan we zwaaien. Ja! Dit was het, de groetjes tot de volgende keer. Als morgen en daarna kraait, dan zijn we er weer. Met nieuwe avonturen, ben jij er dan bij. Tot ziens op de Biba, we zien je op de Biba, de Biba.